Wakker worden, wakker! Wie was dat? Ben je onlaat? Waar ben ik? Snuf, je moet opstaan. Het is al bijna middag, bijna. Middag? Nou, zo wat, hè? Mijn oude kleine moedertje zei altijd, een klein middagslaapje is goed voor een mensengezondheid. Snuit, kijk toch naar de natuur. Wat geniet ik weer? Oh, Snuf, Snuf, je bent het weer vergeten, weer. Huh? Ik? Oh, ja! Wat dan? Snuf, dat wat wij zijn. Boeven. Boeven? Oh ja, we zijn boeven, dat is waar ook. Ja, ik was het weer even kwijt. Ja. En boeven zijn slecht. Slecht? Nou, die zijn slecht hoor. Boeven, dat moet ik nou even goed onthouden. Snuitje is slecht. Ja. Ik ben slecht. Ja. Wij zijn slecht. Ja. Zij zijn slecht. Ja, nee, nee, Snuf, nee, wij zijn slecht. Oh. En we staan hier op de uitkijk omdat er straks een belangrijke wagen langskomt. Belangrijk. Oh, tof zeg. Hij snuit, gaan we dan zwaaien. Net als naar de gouden koekekoets. Nee, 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 Snuf. We gaan hem overvallen. Overvallen. En uitschudden. Uitschudden. Net als een spaarpot. Hé, hey, mag dat dan? Ja. Nee, Snuf, nee. Nee, natuurlijk mag dat niet. Niet doen, Snuit. Nee, niet doen. Daar kan ik niet tegen. Oh, rustig. Snuf. Ja, rustig. Maar wij doen toch juist de dingen die niet mogen. Oh, ja. Want wij zijn de boeven die niet hoeven, maar we doen toch lekker mee. Oh, dat is ons lijflied, ja. Geen mens zou er nog kijken naar een serie op tv. Als een boef er niet in voorkwam, die lekker lastig deed. Pst, ha. Pst, hey. Pst, dat zeg ik. Pst, ha. Pst, hey. Pst. Hm? Ik hoor wat, Snuf. Ja. Hij komt eraan. Ja. Nou gaat het beginnen. Oh. De spanning. Het avontuur. Het gaat. Beginnen gaat. Beginnen, zeg. Een avontuur met allemaal spul, opwinding. Ach, als mijn oude lieve kleine moedertje dat nog had mogen mee... Hier, jij. ...beleven. Au. Deel. De flop. Daar zijn we weer. Hallo, hooggeëerd publiek in alle maten. Hier is Pipo de clown. Ja, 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 we zijn er weer. Yeah. We zijn er nog steeds. Ja, Pipo is nooit weg geweest. Nee, want clowns hebben altijd bestaan. Net als Sinterklaas, de kerstman en de haaspaas. Ja, de paashaas. Ja, die, ja, ja, Pipo is dan wel een clown. Maar ik zit niet zo vaak in zo'n circus tent, hoor. Nee, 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 nee. Nee, Pipo houdt niet zo van dat benauwde, hè? Nee, Pipo zoekt de wijde ruimte op. Pipo zwerft. Ja, want het zit zo. De wereld is mijn circus. En de hemel is mijn tent. Ja, zo is het. En wat voor malle mensjes we allemaal tegenkomen in het prachtige circus met onze wiebele woonwagen. Nou, dat zie je zo meteen. Want het begint nu. Hup, ezeltje, no, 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 no. Vooruit met de stapvoetjes. Jipsieke, joepie! Lollige broeken,
jovelle jokers. Goeie reis en veel plus. Pret. Wat krijgen we nou, Snuf? Laat gaan die kar. Laat gaan die kar? Kijk, snuiter. Nou snap ik toch geen snars van je. We moesten die kar pakken en nou zeg je, laat gaan die kar. Snuf, dat is toch de verkeerde kar? Dat is een ezelkar. Daar valt toch niks te halen? Die mensen zijn toch arm zijn? Arm? Niet de moeite waard. Nou, die voerman had anders een hele rijke, blijde lach op zijn gezicht. Sst, wat gaan we? Daar komt wat aan, Snuf. Ja, ja. En dit keer is het raak. Het is een luxe wagen. Luxe op je post, Snuf, op. Post, post. Krijgen we post? Hallo, post! Hier, jij. Bode. Au. Stil. Help! Help, help, stop, help! Start of ik slaat, bolpersoon. Zeg, wat is dit? Wat moet dat? Dit is een overval. Je geld of je leven geldt. Wat zeg je? Mijn geld of mijn wat? Je leven. Leven? Nee, je zei lever, met R van lever. Nee, ik zei leven. Nee. Met N van niet eens. Nee, je zei lever. Nee, niet waar, niet waar, ik zei leven. Lever. Het is niet waar, ik zei leven. Lever. Met N van lever. Hey, zeg meneer Eenhoog, u was erbij. Wat heeft u verstaan? Lever of leven? Ik zei leven, leven. Het is niet leven, zei ik. Snijker, kalm. Denk aan je tanden, denk aan je vullingen, niet knarten. Zo vaak reeds, zei ik. Dit werk doen we, oké. Okay. Maar je moet wel duidelijk praten, anders krijgen we meer misverstanden. En dat bederft de werk. Heren, rustig. Geen ruzie, alstublieft. Vertelt u me nou eens rustig en duidelijk wat er met u beiden aan de hand is. Nou, en wat mij bovenal interesseert is, waarom haalt u het in uw minder geest hersenen om uw belachelijke leven voor mijn kostbare automotief te werpen? Hè? Ja, nou, zeer, zeer tamelijk wel stom, hè? Wie bent u eigenlijk? Een stelletje in de wegpiraten en dwarsliggers? Wilt u mijn geld? Nou, een fabelachtige fout, ja? Ik heb een oude flaptent als circus en die staat altijd leeg omdat mijn clown er altijd vandoor gaat. Die brutale pias. Hij gaat met zijn oude rammelkar wil hij de wijde wereld in. Hij en zijn familie denken dat reizen een lolletje is. En dat ze onderweg alleen maar lieve mensen tegen zullen komen. En daarom kan ik zo'n stelletje boekpakket als jullie best inschakelen. Om ze bang te maken. Potjan stoepie, mensen, wat ben ik toch weer slim. Dus, mijn heren, als ik u verzoeken mag, stapt u in, alstublieft. Nou, dat doen we. Stapt u in, ja. Zeg, nou, mag jij even dat voor de deur even open? Ik ga naar wel even opzij, zeg, als je moet. Rij je maar, meneer. Zet! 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 Hou, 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 stop! Hou, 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 stop! Hoho, mijn ezeltje. Ho, no. Halt met de voetjes. Ja. Pipo, waarom stop je nou? Oh, ik zie het al. Omdat hij mooi is. Pipo, mama Lou, waarom stoppen we hier? Omdat het zo mooi is en heerlijk stil. En die boslucht moet je ruiken. Ja, lekker hè. En gezond. Dus, clownsfamilie, even diep snuiven. 1, 2, 3. Ah, ik krijg er honger van. Ja, maar het is nog geen tijd voor een hapje. Oh, wat lief. Een vogeltje. Stop de flappie. Papa Pipo gaat even naar dat vogeltje kijken, hoor. Momentje. Vogeltje. Nou, dus wel tijd om te lunchen.
Ja. Weet je wat het is, Petra, mijn kind? Wat, papa Pipo? Tante de koekoek. Waarom stop je nou, bolpersoon? Ben je soms verdwaald? De vraag is, welke weg heeft mijn clown genomen? Genomen? Neemt die clown wegen? Wat hebberig van hem, zeg. Waar, oh waar, bevindt zich de woonwagen van Pipo? Die kant? Of ginse zijde? Ik kan niet meer. Kan me. Hé, hey, daar ben je weer, snuitje. Leuk hoor. Zeg niet over me heen, hè? Kijk, ik heb wel strepen, maar ik ben natuurlijk geen zebrapad. Oh, snuf. Jij. Nee, niet ik. Hij. Kijk, die bolle reed vooruit en zag geen snuit. Oh jij. Bolle. Meneer. Zeg maar, duur. Dat komt van die directeur. De clown noemde me zo en nu iedereen. Dikke deur. Want een dunne deur heeft geen overwicht. Snap je? Hoe? Ja. Zeg, deur. Waarom snuift u zo? Was u toch deur, was u? De vrouw van de clown, dat mens Mama Lou, maakt altijd van die heerlijk hapjes klaar. Oh, pardon. En als ze daarmee bezig is, dan ruik ik dat. Landheren, bosboeven, mijn geheim is dit. Ik heb een radarsnor. Radarsnor? Een radarsnor? Hiermee kan ik Pipo altijd vinden. Altijd en overal. Hij zei, zullen me niet ontsnappen. Nu ook niet. Het is die kant uit. Sappende flap, dat was lekker, Mama Lou. Ja, heerlijk. Ja. Nou, dat komt goed uit, want er is er nog één over. Nou, wie wil hem hebben? Niet allemaal tegelijkertijd, wie? Nee, Mama Lou. Pipo heeft er al vier op. Ik hoef niet meer, hoor. Nee. Ik ook niet. Nou, ik hoef ook niet meer, maar men gaat toch geen broodje weggooien? Nee, dat is zo heel dom zijn van men. Weet je wat? Pipo bewaart het wel, Mama Lou. Geef maar hier. Pipo, pas op, want je weet hoe zo'n barm... Hey. Kijk, meneertje, het zit zo, ja. Wij wonen niet in een huisje, nee. Wij wonen in deze rijwagen. En wij zijn in dit geheime bos, ja. Want we maken proefritten. Want Mama Lou die maakt de heerlijkste hapjes. En die proeven Petra en ik dan. En papa Pipo beproeft het ezeltje. Pipo, deze meneer is zelf een zonderling. Dat zie je zo. En jij praat de hele tijd over... Ach, meneertje, kijk. En dit is nou mijn lieve Mama Lou. En dit is Petra, mijn kind. En ik zelf ben Pipo de clown, aangenaam. En wie ben jij? Beste man, ik ben de... Bas! Bas! Bas? Wat is dat voor gekke naam? Nee, Petra, dat versta je verkeerd. Wat was uw naam in het echt? Ja, Bas. Bas! Bas! Oh, dus toch. Nou ja, als men maar gezond is. Toch? Oeh, sappen de flop. Pipo's denkhoofd begrijpt het al. Ja. Meneertje. U woont in dit bos, ja. Mm-hmm. En u bent een bas. Mm-hmm. Wat is dat, een bas, papa Pipo? Een bas, Petra, mijn kind, is een meneer die heel laag zingt. Zingt u laag? Oh ja, ik zing laag, laag, laag. Zingt u alleen in het bos? Ja. Overal. Ik zing overal. In Afrika, in de oude oerwouden. Tot ver op de ijsvlakte in het noorden. Ijsvlakte, nee. Wij reizen alleen maar in landen waar het lekker warm weer is. Huh? Voor de was. Sappen de flappen de flappen de flipflap. Meneertje is een zanger. Meneertje, zingt u wat dus voor ons? Zeker. La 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 la. Oh, bosje.
Dat is wel heel erg... Ik versta er niks van. Kan het niet hoger? Wacht. Pipo weet wel wat. Ogenblikje. Dames en heren, alsjeblieft, voilà, grote truc, boom! Pipo, waar heb je die nou vandaan? Gewoon, in ons rijhuisje, in de vergeethoek. Oh, daar! Ja, het is heel mooi, maar het is ook zo nutteloos. Ho, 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 meneertje Bosbes, deze trap gaat jou juist helpen. Ja, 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 het is namelijk een echt circusapparaat. Nog van Pipo's over achteruit grootopa, papa. Ja, ook een clown natuurlijk. Uh-huh. Een kale clown. Een muzikale clown. En een verzinner van uitvindingen. Uitvindingen? Uitvindingen. Man, dat is toch een gewone huiskeukentrap? Nee, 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 meneertje. Dat is het niet. Maar weet je wat je doet, meneertje Bubbelbad? Je stapt er maar eens op. Ja, maar dat helpt toch niet voor mijn stem? U moet altijd doen wat mijn man Pipo zegt. Dan denkt u misschien, dat kan niet, dat is niet goed, dat is onmogelijk. Maar toch. Stap op, stap op, stap op. Hé, hé. Wat was dat voor geluid? Wie maakte dat geluid? Dat is de tree, meneertje. De tree van de trap. Ja. Ah, ik begrijp het. Het is een voetinstrument. Juist, meneertje. Heel goed. Stap er nog maar eens een keertje op, maar nu wat hoger. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ho, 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 meneertje. Niet zo hoog. Ga maar een stukje lager, naar je eigen toonhoogte. Si, la, sol, fa. Voilà. Maar dat is fantastisch, man. Dat was precies wat ik nodig heb. Juist. Wat is dat precies? Dit, meneertje, is de enige echte toonladder van de hele wereld. De dag is fris als een stuk fruit. Kom, pluk die dag, zet je tanden erin en hap je deel eruit. Oh nee, verslik je niet. Proef iedere tel, geniet ervan, want zo'n dag verstrijkt zo snel. En s'avonds, waar blijf je nog mee zitten? Pitten, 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 pitten. Dit is de dag van het grote gebeuren. Vanaf vandaag, deze dag, wordt alles beslist. En het verleden was gisteren, de toekomst is morgen. Maar vandaag, deze dag, kan niet worden gemist. De dag is blank als een papier. Kom, vul dat blad, maak een plaatje ervan, vol kleuren en plezier. Oh nee, geen knoeiboel nu. Trek niet de lijn, met zorgen maak, kan zo'n dag haast eeuwig zijn. En s'avonds, waar heb je nog voor zorgen? Morgen, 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 morgen. Pardon. Dit is de dag van het grote gebeuren. Vanaf vandaag, deze dag, wordt alles beslist. En het verleden was gisteren, de toekomst is morgen. Maar vandaag, deze dag, kan niet worden gemist. La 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 la. Wordt alles beslist, en het verleden was gisteren. De toekomst is morgen, maar vandaag, deze dag, kan niet worden gemist.
bravo, bravo. Ja, bravo, meneertje. Oh, jee. Oh, meneertje. Zeg, Pipo, dat apparaat is geweldig, dat is waanzinnig. Met dit apparaat klim ik zo de top 100 in. Hoe ver? Of de top 10. Wellicht wel. Numero. Kan ik dit misschien kopen van jou? Nee, meneertje, nee, dat zal niet gaan, want we hebben deze ladder namelijk nodig in ons wiebelenhuishouden. Maar als ik in de buurt ben, dan kan ik hem toch wellicht in bruikleen van je krijgen? Even lenen. Natuurlijk kan dat, meneertje Bosbobbel. Ach. Als je in de buurt bent en je weet een liedje voor ons en je ziet onze woonwagen, nou, dan kom je maar eens langs, hoor. Altijd en overal. Geweldig, Pipo. Hartelijk bedankt. Petra, Mamalou, ik vertrek. Kijk nou eens. Geven ze origineel Mamalou brood weg aan een verdwaalde boshanger? Zonde. Echt weer iets voor Pipo. Wat nu? Ik heb een plan. Verrassingsaanval. Puur vakwerk, puur. Je zult niet weten wat je ziet weten. Ik weet een geheim. Hoi, een geheim, hoi. Stil. Ik weet een geheim over Pipo, hè? Ieder mens heeft een zwak. Iets waar hij niet tegen kan, iets wat hij niet wil. Ik vertel jullie nu het zwakke punt van Pipo in het allerdiepste geheim. Het is dit. Dag, meneertje Bosbobbel. Tot ziens. En goede reis. Pipo kan niet tegen het klappen van ballonnetjes. Hij zal alles doen en beloven om dit te voorkomen. En wat moet Pipo dan beloven, Pipo? Nou, dat hij niet steeds wegreist, maar netjes in mijn circus blijft. Zo, hier is een ballon. Wij circusdirecteuren hebben die altijd op zak. Afgesproken, voor eeuwig en altijd. Kom mee, Snuf, mee. Voor eeuwig en altijd? Duurt dat dan niet een beetje lang? Hier jij. Lang. Au. Deel. Hallo. Is er iemand? Ik ben dit. Ik ben visite. Ja, en ik heb een gratis ballonnetje meegenomen. Hallo? Nee, er is niemand. Geen beweging zelfs. Ja, hij daar. Hij beweegt, ja. Maar jij bent een ezeltje, hè? Jij kan niet praten, hè? Nee, dat kan je niet. Jij kan alleen maar I-A, hè? I-A, I-A, I-A. Nee. Nee, dat kan niet. Een ezel kan niet praten. Nee, maar een clown wel. Ik schrik me wild, zeg. Hallo, meneertje. Ik ben Pipo de clown. Eigenaam. Aangenaam. Daar ben je dan toch eindelijk, hè? Leuke broek. Ja, en een grapjas. Een grapjas. Een grol, zeg. Oh, nee. Weglach. Waarom weglach? Lachen is gezond, meneertje. Wie? Meneertje, wie weer een grap? Ik dat is geen wie. Zeg jij maar, snuf. Snuf. Stotter jij? Ik stotter niet. Ik verbeter mezelf telkens. Oh, iemand die daarmee loopt is een vrolijk iemand. Oh ja? Wie? Wat? Daarmee. Oh, de ballon, zeg. Was ik weer helemaal vergeten dat ik hem bij me had. Pipo. Hij is voor jou. Voor Pipo? Ja. Oh, wat aardig. Aardig? Aardig? Dat was de bedoeling niet. Nee, ik zou. Jij moest helemaal niks. En ik weet het niet meer. Hoe zit het? Pipo, hou vast. Een ogenblikje. Ik ben zo terug. Ja, beetje flop. Snuit, waar zit je? Snuit. Wat krijgen we nou, Snuf? Wat voer jij allemaal uit voor? Ja, mag je nou niet druk, Snuit? Alles gaat volgens op lang. Die clown heeft de ballon al.
Heeft de ballon al? Nee, Snuf, hij moet die ballon niet hebben. Hij moet bang zijn dat jij die ballon laat klappen als hij niet... Laten klappen, Snuit, dat was het. Ik weet het weer. Bedankt, Snuit. Tot zo. Nee. Laten klappen. Ik weet het, Pipo. Geef hier die ballon. Nou ja, goed dan niet, hè. Pipo? Ja. Jij moet mij wat beloven. Ja, wat hè? Ja. Ja, dat is een goede vraag, ja. Jij moet beloven dat jij nooit meer uit het circus zal weglopen. Want anders is die dikke mans de sigaar. Dat was het. Missie volbracht. Mag ik even gaan liggen? Huh? Pas op, niet op de ballon. Oh nee, anders beloft hij. Zeg, wat goed dat je me herinnert. Zeg. Dat was mijn wapenstuk geweest. Want, Pipo, als jij het niet belooft, dan... Ja, wat dan? Pipo, ja. Heb jij soms voor mij een speld? Speld? Ja. Speld. Nee. Dat is jammer. Dan gaat het land niet door, pech. Oh, meneertje, niet getreurd. Pipo zal het wel even oplossen. Wacht even, meneertje. Grote truc. Oh, ja? Blijf staan, hè. Blijf staan. Ja. Mamalou! Ja, Pipo? Mamalou, heb jij misschien een speld? Een speld? Nou, pak zelf maar. Ja, oh ja. Alsjeblieft, voilà, red ik het uit. Grote truc, een speld. Nou zeg, dat is handig, zegt zo'n mama Lila Loes, hè? Ja, mama Loes doet alles uit haar hoofd. Maar meneertje, even een tip van de Pipo. Kijk je wel even uit met die speld bij die ballon. Ja. Want dat is namelijk heel gevaarlijk. Okay. Ja, want als die hem raakt, dan patst die. Dan patst die, dat is waar ook. Zeg, goed dat je me eraan herinnert, Pipo. Pipo houdt niet van die knal, nee. Pipo is ballonnenbeschermer nummer 1 van de wereld. Ja, want... De wereld is namelijk zelf ook een ballon. Ja, die mag ook niet klappen. De wereld is zelf ook een ballon. Pipo, wat een diep denkwerk van jou. Ja. Ik ben er werkelijk kapot van. Geef maar even hier, meneertje. Hier, zo. Ja, dank je. Ja, ik krijg in ene zo'n goed gevoel van binnen. En dat mag niet. Van wie niet? Van die struik daar. Oh ja. Zo, even peuteren. Ja, het lukt. Het lukt, geweldig. Wat dan? Nou, kijk meneertje. Als je de ballon leeg wilt hebben zonder dat hij patst, dan moet je iets doen met het tuitje. Tuitje? Tuitje. Tuitje? Tuitje. Oh, dat friemeltje hier. Ja, dat friemeltje hier. Zo, klaar. Hou even vast, meneertje. Ja. Het gaat allemaal anders dan we gepland hebben, maar ja... Mijn oude moedertje zei vroeger al, Snuf, het leven. Het leven is vol... Pas op, hou vast. Nee, dat zei ze niet. Ze zei... Oh! Nee, dat zei ze ook niet. Oh! Nou ja, wie deed dat? Wat? Dat vieze geluid. Hey. Nou, meneertje, schaamt u zich niet? Ik kon er niks aan doen, Dameloe. Het ontglipte me. Ik bedoel, Dat is geen manier. Dat is geen voorbeeld voor een kind. Kind? Ik zie het helemaal geen kind. Nou, Peter zit op het achterbalkon, op een eigen plekje. Petra? Dikke deur. Mijn ballonvelletje. Mamalou, Pipo, Petra. Dikke deur liep alleen in het bos blindemannetje te spelen. Dom, hè? Nou, heer Deur, wat doet hij in ons bos? Mamalou, ik was een eindje aan het rijden. Zomaar een ommetje. En toen werd ik plotseling overvallen door 2 enge boeven. En die bedreigden me. Oh, wat vreselijk. Ben ik nou niet zielig? Nou... Niet zo erg, dikke deur. Maar ga even door. Nou, en toen gingen ze me beroven. Maar ik heb niks bij me, zoals je weet. En toen gingen ze naar jullie toe. En ik wilde jullie waarschuwen. En toen kreeg ik een lekke band. en, nou,
Nou ben ik toch wel zielig, hè? Nou, meneertje Lastpostdeur, vandaag niet. Maar kom morgen terug. Het is geen vreemdeling zeker, die verdwaald is zeker. Toevallig net op onze picknickplek. En toen viel er wat voor mijn gezicht en toen kon ik helemaal niks zien. Ja, nou dat zal ik je even helpen, dikke deur. Wat kan jij, jokken? Je krijgt de prijs voor de grootste leugenaar van de hele wereld. Oh ja? Nou, dit is nou een van die boeven die me wilde overvallen, Pipo. Ja, toch? Nee, toch? Ik deed het voor jou, dikke deur. Nou, ik doe niet meer mee. Kijk, hier is je ballonnetje. Oh. Dan zal ik die speld laten. Oh, die kunnen wel even in die twee ballonnen. Oh. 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 Ze klappen niet eens, die ballonnen. Zo. Dus. Oh, Pipo, mama Lou. Wat een dag, wat geniet ik weer. Nup, wat sta je nou te doen staan? Ik heb kennis gemaakt, Snuit, met Pipo. En dat is heel bijzonder, want dat is geen verf daar op zijn gezicht. Nee hoor, dat is zijn eigen vel, puur natuur. Kennis gemaakt, Snuf? Ja. Je had ze bang moeten maken. Dit is een overval. Een overval? Nee, dat had Pipo er niet aan afgezien. Jij wel, mama Lou? Nou, ik dacht wel dat meneer hoorde bij dat soort lastposten langs de wegfiguren die wij altijd net tegen moeten komen. Ja, ja, oké, mama Lou, ik bekend. Ik ben een boef, maar ik ben het steeds vergeten. Want ik moet zo goed mijn best doen om goed slecht te zijn. Snuft, ik trek helemaal nergens op. Je was heel slecht. Slecht mag niet. Slecht is dom. Slecht is dom. Hier, nou hoor je het eens van een kind, Petra. Oh, Snuf, jij zal ook nooit een goede slechte boef worden. Jij uit de pan gevallen oliebol. Jij opgepofte inktvis. Jij platgeprakt nijlpaard. Jij tweepotige campingtafel. Snuiten moet je niet gaan schelden, muizensnor, slangengif, spinnendrift. Want anders zal ik die klanktoevoer van jou even afschalala. Ho, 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 meneertjes. Geen ruzie maken. Zullen we een peertje eten? Ja. Een peertje? Ja, een lekkere sappige peer, ja. Jawel, een peer. Want als alle grote regeermeneren meer peertjes zouden eten samen, dan zou er minder ruzie zijn op de wereld. En minder peertjes ook. Een lekkere peer, zeg. Kijk eens, Snuit. Mooie peren, fijne peren. Wat geniet ik weer. Ik wil geen peren, ik moet geen peer. Hier, alsjeblieft, zeg ermee. Weet je, ik doe niet meer met jullie mee. Jullie stelletje zoeterikken, flauwerikken. We doen het over. Volgende keer beter. Volgende deel. En hij heeft het altijd over zijn slechter. Wat spreekt die man zijn eigen dochter tegen, hè? Nou, mamalo, Piep, ik ga hem toch achterna, want het is mijn makkertje. Hé, hey, aju, parasol. Hé, hey, tot kijk. Snuit, wacht voor mij. Wat een prachtige voorstelling. Nou, Pipo. Dit is het fijnste kronkelpad van onze aarde. Ja, het loopt dwars door het midden van de wereld. Van koud noord tot diep warm zuid. Ja, deze weg is niet van de auto's. En ook niet van reizigers die haast hebben. Pipo noemt dat razigers. Ja, ze razen maar door. Ja, die vinden onze verborgen weg nooit. En tot die dag zegt Pipo: dag vogels. Dag bloemen. En? Dag kinderen, dag mensen, de beste wensen. Pipo,